Het is de zevende dag van de Master Classic of Poker 2015 en we hebben weer drie toernooien. Het main event gaat door, de 1000 Freeze-out kent zijn vervolg, die zal vandaag gespeeld worden tot er een winnaar is als het goed is. En de PLO is van start. In het main event werd gisteravond laat het geld bereikt, 36 spelers over, de chips in de zakken en vandaag gingen ze dus weer verder. Inmiddels is het toernooi weer van start. Jens Veenstra en Martin Vinger liggen er al uit, maar dus wel in het geld. Daarnaast nog heel veel bekende namen, onder andere Tobias Peters, Pascal Vos, Michiel Brumme, Steven van Zaalhof en vorig jaars winnaar Ruben Visser. Wij gaan vandaag kijken wat er allemaal gaat gebeuren. Kijken jullie naar het MCOP-journaal van de zevende dag van de Master Classic of Poker 2015. Just like that, Anton Wijk eliminated. Yeah. Unfortunately, how did you experience this tournament? I had a really good experience. I really like it here in Amsterdam. Field was pretty good. The casino is really, really nice. I sat on the just positive things, huh? Yeah, it was good. Good experience. Second time? Second time, second cash. So not I have a good track record here as well. So 100% sure we'll see you next year. Yes, I'll be here for sure. Any other tournaments on the schedule for you? Here in Amsterdam, I mean? Not here in Amsterdam. I'm leaving Saturday, so I figured I'll grind online tonight and then take the day off tomorrow and go do some fun things in the city. What do you think of the field here? Because usually on EPTs or their online qualifiers, mm-hmm. not so much here, of course. What did you think? I thought the field was fine. And like, there's a lot of local players, and which they all bring like a very good mood, which is nice. Mm. You know, like, you go on the EPTs and a lot of players are pretty over it and like they're swearing. The grinders. When they bust out. Here it's like people are very friendly and I like that. I appreciate it. What's up for you next besides grinding online and flying back home? I would like to try to make the Poi race, Pocket Fives, at least finish top three. So I'm going to be grinding a lot. My girlfriend is in Toronto as well, so I got some time to just grind it out. Then after that, I'm going to Prague for the poker festival there. Right. So, yeah. I'll see you in Prague. Thank you very much. And of course, till next year at the Master Classics. Yeah, thanks. Winnaar van vorig jaar en nog steeds in het main event. Hoe gaat hij? Ja, gaat heel goed. Gisteren inderdaad in het geld gekomen. Heel chill, want ik had best een klein stack. Dus dan hoop je gewoon eigenlijk in het geld te komen. En ja, kan je vrij weinig behalve een beetje afblinden en heel af en toe reshoffen. Dus blij dat ik het geld haalde. Vandaag zwaar in leven gebleven. Het eerste doel was eigenlijk om de eerste petum mee te pakken. Begon met 36 man, dan kreeg je 5,6 en de laatste 30 kreeg je 8k. Dat een best wel grote payjump is. Want later zit er ook wel weer een kleinere payjump tussen. Mm-hmm. Dus dat was eigenlijk opeens een hele belangrijke payjump in gewoon eigenlijk al best wel vroeg in de dag. Dus ik was daar best op gefocust. Ik begon met 14 MB. Dan is het gewoon best wel belangrijk om meer geld te pakken. Denk je dat iedereen daar zo over nadacht? Dat iedereen het bestudeerd heeft? Nee, ik weet dat voor Joep had er naar gekeken. Rens wist het, Steven wist het. Waarmee over? Ja, Luc wist het natuurlijk, Gilles. Maar ik denk ook dat er zeker een aantal mensen het niet wisten. Wat denk je überhaupt van de payout? Want de eerste was dus redelijk klein, terwijl je er, als je er echt je best had gedaan, voor 5 keer in had kunnen zitten. Dus dan zit je op 21.000 euro natuurlijk. Ja, je bedoelt dat de mincash vrij klein is? Ja. Ja, dat vind ik ook, dat die klein is. Het is vrij gek dat ze
Ze deden nu eerst een paar plekken 5.6 en dan wat plekken 8.000. Kunnen ze beter al die plekken bijvoorbeeld 6.500, 7.000 maken of zeggen. Dat zou iets beter zijn. Verder vind ik dat ze iets te veel aan de eerste plek geven. Waardoor je krijgt dat er bijna altijd een deal gaat worden gemaakt. Je hebt nu geloof ik een heads-up van 120k. Ja, er zit gewoon bijna niemand op te wachten om dat te spelen. Maar ja, dat is een persoonlijke mening. Je blijft er dus aan. Maar hoe is de rest van de week tot nog toe voor jou geweest? Leuk. Ja. Ik heb geen geld verdiend. Ik heb de 10k gespeeld. Lag je redelijk snel uit, hè, eigenlijk? Ja, ja, klopt. Ik lag er ergens in de loop van de eerste dag uit. Na de re-entry fase. Ik was er niet van plan om te gaan spelen. Ik speel op zich niet heel veel hold'em toernooien. Dus ik dacht, ja, waarschijnlijk is het veld gewoon sterker dan ik wil spelen eigenlijk voor 10k. Ja, want ik vroeg het jou van tevoren. Zei je, nou, hoogstwaarschijnlijk niet. En ineens zag ik je toch zitten. Ja, precies. Dat was omdat de PLO-actie slechter dan ik had verwacht eigenlijk. Of dan ik had gehoopt, laat het zo zeggen. En die 10k die zag er echt heel goed uit opeens. Met meerdere spelers die ik echt nog nooit had gezien. En ook daadwerkelijk niet goed waren. En vanaf het begin ook al, hè? Terwijl voorgaande jaren zat iedereen een beetje aan de rail te wachten om te kijken of het wat ging worden. En nu zat het redelijk snel, zat er al wat mensen. Ja, klopt. Ik was eerst even sporten en ik zou sowieso wat later zijn. Toen kreeg ik een sms van Jasper van ja, je moet echt hier naartoe. Je bent gek als je niet komt. Ja, de helft van het veld is 50 plus en heb ik, dacht, nou ja, oké, daar gaan we. Dus die heb ik gespeeld. Dat werd hem niet. 1500 heb ik gespeeld. Werd hem ook niet. Een cash, een beetje break-even-achtig. Speel je dan dezelfde game? Want wij spraken eerder vandaag met Lauwens. Die vertelde over de 20, 40, 80 en de 500 game. En dan 500, 200 games. Zit jij daar dan ook bij? Ik heb hem deze week niet gespeeld. Hoe de line-up er deze week ook voor een groot deel van de week uitzag, zou ik hem niet spelen. Ik vind het niet erg om die game te spelen. Maar ja, ik geef gewoon eerlijk toe, dan wil ik dat er bepaalde spelers zitten. Die zaten er voor een groot deel van de week, zaten die er niet. En ik zat zelf in toernooien. Dus ja, als die game draait, die stakes wil ik best spelen, alleen in goede games. Ik heb deze week wel 20-40-80 gespeeld, maar niet die andere game. Die zou ik ook wel willen spelen op zich, maar ik liever blijf nog even in het main event. Ja. En wat vond je van de bokaal die je hebt gekregen aan het begin van de week? Dat vind ik heel vet. Ik weet dat jij dat toch altijd wel leuk vindt, zeg maar echt trofeeën van iets wat je gepresteerd hebt. Ja, zeker. Het is gewoon heel erg leuk om zoiets te krijgen. De Masters doen echt een heleboel dingen gewoon heel erg goed. Gewoon om hier te spelen is heel erg leuk. Om dan zoiets te krijgen nog het jaar daarna is gewoon echt leuk. Ik heb nu, ik won dan met Koning van Ruiten. Heb je dat dan in een soort glazen bokaal? Is gewoon leuk om ergens neer te zetten. Dat hou je gewoon altijd. De bordjes zijn echt een traditie. Is ook gewoon heel erg leuk. Gewoon top. En nu dus proberen back-to-back te gaan. Ja, het is wel heel optimistisch. Ik ben een van de kleinste stack bij de laatste 27. Maar ja, vorig jaar was ik dat ook. Als ik gewoon goed run, dan kan het natuurlijk altijd. En ja, het zou wel heel vet zijn. Stel je voor dat het niet zo zou mogen zijn. Ga je dan de andere toernooien nog spelen? Of ga je dan proberen voornamelijk te concentreren op de cash games? Dan gaan we richting de cirkel. En dan, de rest van de toernooien dat zijn wat kleiner. Oma-toernooi begint vandaag of is vandaag bezig. Maar daar heb ik eigenlijk niet zo zin in. Dan ga ik liever oma cash gamen. En nadat jij uit het main ligt, dan is een kleiner toernooi toch wat lastig om voor te motiveren. Dan ga ik liever cash gamen en op een gegeven moment lekker naar huis. Dan dat ik daar nog een hele nacht in zit. Ik hoop je te spreken als ik aan de finale tafel mag verwelkomen. En anders succes met de cash games. Maar in ieder geval, we gaan ervan uit natuurlijk dat je er nog eventjes in blijft zitten. Top, dankjewel. Laatste 19 spelers. Break, Pieter. Ik moet jou vragen aan één hand. Want ik las in het verslag iets wat daar nou weer gebeurde. Dat ken ik wel van jou natuurlijk. Vertel. Dat bedoel je met Wim Emo? Neem ik aan, die hand. ja, nou goed. Ik had al een paar potjes gewonnen. Nou ja, dan heb ik wat punten over. Zo zie ik het altijd. Ik zet altijd dan wat bedragje apart. En dan puntjes om mee te goochelen. Kan je een beetje spelen? Een beetje goochelen. een beetje spelen. Nou ja, goed. Wim eenmaal, die is best op tijd eigenlijk. Maar goed, ik weet niet waarom en hoe ik erop kwam. Nou ja, ik deed net mijn oordopjes in. En begon net met beukmuziek. Ik dacht, ik laat eens een keertje blind spelen. Nou ja, soms doe ik dan net alsof ik kijk. Nee, dat kijk ik helemaal niet. Dan zie ik het niet. En dan denk ik, en dan is het een verrassing. Een nieuwe dimensie. en ik drie bet naar 33 daar. En Wim die cold. Flop komt 3, 4, 5. Ik denk, goed. Ik heb nog steeds niet gekeken. Ik denk, ik moet gewoon doorbeuken. Ik moet even kijken hoe wat. Ja, soms, anders verlies je maar gewoon een bepaald bedrag. En dat maakt me niks uit. En ik bet 45. 46. En ik zie Wim callen. Ik denk, wordt het toch wel een keer tijd om te kijken of niet? Nu moet ik maar even kijken wat ik heb. Toen zag ik
Oh, 3-4. Ja, dat past wel lekker erbij. Nou ja, toen als ik aan het tellen, hè, daar ligt een 3 en een 4. En nou, een turn kwam een 10. Ik denk, nou ja, in deze lijn heeft Wim heeft een dikke overpair. Nou ja, en goed, hij, hij weet dat ik ook wel eens niks kan hebben. Maar deze keer had ik wel wat en ik zet hem bijna eigenlijk al in. En hij had nog iets, een 100 nog wat over of zo. Maar ja, en hij gaat al in en ik call en hij heeft pocket vrouwen. Ja. Nee, en ja, river nog een 3. Voor full house. Dat is lekker voor jou. Ja, dat is heel lekker beginnen. Ja, dat is echt top beginnen. En dan kan je wat vrij uit. Nog meer kan je proberen wat te spelen. Heb je nog vaker blind gespeeld sindsdien? Ik zou het toch niet te vaak doen als je diep in het geld in mee. Nu heb ik het niet gedaan. Sindsdien heb ik het nog niet meer gedaan. Vaak zie je als ik soms gewoon met, als kijk ik één kaartje, als dat al een aas of een koning is, of weet ik veel. Dan vind ik het wel leuker om dat vaker te doen. En dan is het verrassing wat je erbij hebt. In mijn belevenis kan ik hem soms, heb ik gewoon azen of koningen. Heb je riet maar, alsjeblieft. Dus het is misschien kamikaze af en toe. Maar het werkt nog wel eens. Marcel sprak ooit de wijze woorden van, als ik niet weet wat ik heb, dan weet hij al helemaal niet wat ik heb. Precies, dat helemaal. Dus dan kan je, kunnen ze kijken naar van wat heeft hij een hartslag of weet ik veel. Het is bij mij echt van, heb ik een aantal punten, oké. Dat vind ik nog een werkbare stack en dat heb ik over. En dan, dan gaan we ouwe hoeren. Nu gaat het goed, hè? De laatste 90 spelers. Ik werd verplaatst en natuurlijk kom ik naast mijn grote vriend Tobias Peters. Vanaf het moment dat ik naast hem ging zitten, ging hij natuurlijk weer lekker. En ik had de leiding, maar die heeft hij overgenomen. Dus we kwamen ook echt in een hand terecht waarbij iemand opent en hij flat en ik heb aas koning en 3-bet en ander fold die baas. En hij in één keer koud 4-bet. Toen wist Pieter Joe later, dat was een open fold aas koning en hij showt koningen. Dus zie je Tobias en ik, we zijn gewoon maat, we hebben ook een procentje in elkaar. En dit soort taferelen, hier gaan we gelukkig niet broken op, dus dat scheelt. Dat scheelt. En, ondertussen wel die rivalry, hè? Ja, tuurlijk. Heet het. Maar goed, we willen beide heads up gewoon aan die finale tafel komen. En het liefst willen we heads up gaan komen. En het is gewoon. Het is absoluut zijn week. En ik hoop dat ik er nog een andere draai aan kan geven. Maar we zijn goed bezig. Klaar. Succes. Dankjewel. We gaan beginnen aan deze finale tafel met een kleine blind van 6.000, grote blind 12.000 en een ante van 2.000. All players, all the best of luck. Duizend vries uit, Farid Chatti, gefeliciteerd. Dankjewel, Fred.
Ja, dit was wel even een ervaring. Hè? De finale tafel met bekenden van jou. Kan je een beetje beschrijven hoe het toernooi voor jou verliep? Het was gewoon een gruwelijk toernooi. Gewoon. Vanaf het begin, laatste 18 spelers, kreeg ik gewoon monsterhanden. Run ik gewoon direct naar de chipleader. Op een gegeven moment haal ik die finale tafel. Kreeg ik gewoon koning en dan as koning. Dat is makkelijk dan, hè? Ja, het was gewoon makkelijk finale. Gewoon heel makkelijk. Niet in gevaar gekomen? Nee. Vertel, want heads-up tegen Vladimir, die ken je natuurlijk. Dat is extra leuk. Ja, was voor de finale tafel, hij zei dat ze gewoon een hitje op spelen, we gaan maar gewoon een deal maken. Ik zeg, dat is sowieso, hij is een goede vriend van mij. Ja. Maar met Mattie, dan heb ik gewoon gelijk met hem een deal gemaakt. Ja. Ja, zeg maar, ik pak 32, hij pakt 30 daar. Spelen gewoon op 2000 pot in de Dutch ticket. Ja. Ja. En dat bordje, zegt jou dat nog eens? Is dat extra speciaal? Jawel, dat wel. Ik heb nooit een Master Classic bordje gehaald. Ja. Ik heb wel twee keer finale tafel gehaald, maar gewoon zevende en één keer tegen gewoon zesde. Dus ik ben echt blij met dit bordje. Vanavond feest? Ja, tuurlijk. Gewoon even drinken zeg, met vrienden. Okay. Gefeliciteerd, geniet ervan. Oké, dankjewel, Frank. We staan hier bij Cercle Privé, dat is waar alle hoge games gespeeld worden. Ik sprak Ilery gisteren, althans ik sprak hem voor een half minuut ongeveer. Hij zei ja, ik heb 50 rond gespeeld, ging heel erg goed. Toen ik zei, hey, wat gebeurde er dan? Ja, toen was hij eigenlijk al zo'n beetje weer uit de deur. Kan je wat vertellen wat de actie is deze week? Even kijken, ja, er worden over het algemeen twee tafelspelen hoog gespeeld. Eentje afwisselend 20-40 of 20-40-80. En de ander is 50-100 en soms 50-100-200. Mm. En het is altijd PLO. 20, 40, 80 en 50, 100, 200, is dan zeg maar verplicht die stredder of is dat optioneel slash? Ja, ze laten ons veel vrijer hier dan in de rest van de cash game afdeling. Dus het is een beetje wat de tafel afspreekt. En we hebben één avond hebben we met een verplichte stredder van 200 gespeeld. Meestal doen we niet verplicht, maar dan bijvoorbeeld een rondje. Weet je, dus dan speel je twee rondjes zonder stress en dan stredder en dan weer een rondje met. Die 20, 40, 80, als het 20, 40, 80 is die altijd verplicht. En hoe is de actie tot nog toe? Is het druk? Moet jij wachten? Moet je inschrijven en dan maar kijken wat loopt? Ik sta hier nu omdat ik even moet wachten. Dus ik was te laat. Het is nu 3:00 en blijkbaar 10 minuten te laat om een seat te krijgen. Dus de eerste game is al helemaal vol nu? Ja, we beginnen er meestal rond 3:00 inderdaad. En ik was nu net iets te laat. En ja, de actie, er is wel genoeg te spelen. Maar het is wel redelijk rustig. Het gaat niet heel erg los. Niet zoals in voorgaande jaren wel is gebeurd op een avond. Dus het is leuk, het is gezellig. Er zijn ook een paar mooie potten geweest, maar het is niet super, super grof tot nu toe. Wat is de grootste pot die je gezien hebt? En ik snap dat je dan niet precies vertelt wie wat speelde, maar... Kijk, de grootste pot die ik heb gezien was ongeveer 90. Ja. 90. En dat was een... Is dat dan een cooler of is dat... Nou, dat was wel een leuke hand. Dat was een 3-way all-in, pre-flop. Eigenlijk best wel een standaard PLO situatie. Waarschijnlijk goede azen tegen hele goede koningen en tegen een sterke rundown. En, de rundown die won. Voorgaande jaren hebben we best wel wat bekende gezien. Ja, nou ja, Ilery natuurlijk, maar die zat dan in het main. Maar bijvoorbeeld de Jeans wel, Theo Jorgensen. Nog wat andere. Zijn er nog mensen die hier wel zijn, maar die we nog niet in het toernooi hebben gezien? Even kijken, ik denk... Althans, mensen die het niet erg vinden om genoemd te worden. Ja, ik denk dat de enige die bekend is en niet in het toernooi zit, is denk ik Rafael Amit. Mm-hmm. Die speelt ook elke dag hier. Verder, ik had Theo Jurgensen ook zeker verwacht, die is er elk jaar, maar dit jaar niet gekomen. Jeans ook niet gekomen. Ilery die heeft wel elke dag ook gespeeld tot nu toe. Hoe is Ilery? Want die staat natuurlijk online bekend als en swingy en we hebben het er al online over gehad. Niet de beste speler. Hij begon dit jaar echt gigantisch met een upswing. Toen dacht ik, wat gebeurt hier nou? Maar dit is dan toch wel langzaam richting de min 400, 500k gegaan zo in november. Hoe is die live? Is dat anders? Volgens mij heb ik toen ook tegen jou gezegd in een interview al. Dat jij niet zo'n fan was, heb je ook gezegd. Ja. En nu ik hem deze week hier live heb meegemaakt, vond ik hem wel een stuk sympathieker.
Ik denk nog steeds dat hij niet meer tot de beste spelers van PLO op PLO-gebied hoort. Maar ja, het is een vriendelijke jongen, is heel rustig en je kan wel een grapje met hem maken. Dus wat dat betreft wel gezellig. Wat was de vraag verder? Hoe die in die game is, zeg maar. Ja, rustig. Zeg maar, hij zei dus dat hij wel gewonnen had in ieder geval. Ja, hij heeft één avond heel dik gewonnen. En wat is dik dan in zo'n game? Ongeveer 70 of 80. En hij, zeg maar, zijn reputatie van 2009, 2010, zeg maar, daar teert hij nog op? Ja, eigenlijk bij ons, zeg maar, als toeschouwers teert hij daar nog wel op, maar dat is eigenlijk niet meer van toepassing. Hij is eigenlijk heel behouden aan het spelen altijd. En, hij probeerde mij één keer heel goed, of in ieder geval behoorlijk grof te bluffen, maar toen rebluffte ik hem en won ik de pot. Dus daar was ik wel intens tevreden over. Ik liet hem ook zien, was hij niet zo blij mee, maar ik wel. Dus dat is leuk. We hebben het er toen ook over gehad van dat ik in ieder geval niet zie dat hij uren gaat studeren, maar is zijn basis wel sound hier, zeg maar? Qua PLO game? Ik heb het erover gehad met andere jongens en eigenlijk denk ik dat hij door Jeans is gecoacht of iets. Of in ieder geval, hij moet daar iets met hem van doen hebben. Ook Jeans, die was ook heel trots op Illery dat hij die miljoen toen plus aan het begin van het jaar. Die post ook zijn grafiek. En hij heeft ook wel iets weg van de speelstijl van Jeans. Alleen, ja, ik vind een stuk minder goed nog. Dus ik heb het idee dat hij daar wel, zeg maar, zijn spel probeert te verbeteren met de kennis van Jeans met name. Dat is mijn idee. Ga je het hier de komende dagen ook zo live blijven spelen? Even kijken, ja, we zijn nu dus donderdag. Vandaag ga ik nog zeker spelen. Morgen ook en zaterdag hebben we, als het goed is, een soort van oldschool pokerborrel hier in het casino. Met echt de namen van 2006 en 2007 en 2008, zeg maar. Dus ik denk niet dat ik dan ga spelen, want dat vind ik wel leuk om die jongens na al die jaren weer te zien. Dus ik denk nu nog 2 dagen en dan heb ik eigenlijk wel het meeste live poker dat ik ooit in Nederland heb gespeeld gedaan. Ik denk wel 10 uur per dag. Tot nu toe elke dag behalve één. Dus, Vorig jaar hebben we een heel leuk interview gehouden omdat jij een van de toernooien had geprobeerd. Dat ging toen niet zo goed, want je lag in de eerste hand uit tegen Bas Vaassen. Heb je deze week nog je aan toernooi gewaagd? Ik had echt het voornemen. Ik heb het ook tegen mensen gezegd, dus het spijt me dat ik er niet aan heb voldaan. Maar ik had het voornemen om de high roller te spelen. Ja. Dus zei je nog van, oh, is er nog open, nog een kwartier? Zei je, dan ga ik het toch maar doen. Ja, ik was die avond best wel moe, want hadden we ja, een 12 uur sessie of zoiets gespeeld ook. En ik zat toen al 10 uur weer hier te spelen en de high roller zag er op zich leuk uit. En ik had er eigenlijk ook wel zin in. Alleen op die avond was zowel de cash game echt heel goed. Dat was een van de 2 avonden dat het wel los ging een beetje. En daarnaast zouden ze doorspelen tot 2:15 s'nachts. En dat vond ik op dat moment een beetje laat om me daaraan te committen. Dus toen heb ik toch niet gedaan en daar heb ik wel een beetje spijt van. Dus volgend jaar? Ja, ik kan het nu wel weer gaan zeggen, maar hou me er maar aan als ik het uiteindelijk ook echt heb ingeschreven. Maar ik wil het wel een keer doen. Het lijkt me wel tof om dat toch nog één keer in ieder geval te doen hier in Amsterdam. Hoe is het met jou gegaan in de cash games? Tot op heden? Ik sta nu nog redelijk in de min. Dus ik heb eigenlijk elke dag een klein beetje steeds verloren. En dat tikt dan langzaamaan een beetje aan. Maar het valt nog wel mee. We hebben het er wel eerder over gehad natuurlijk. Online en in live het verschil. Voel je dat hier, vind je dat veel vervelender dan als je online zou winnen? Omdat het daar cijfertjes zijn en hier moet je toch echt daadwerkelijk die euro's meenemen? Ik ben erachter gekomen deze week dat ik vind het niet fijn om lager eigenlijk dan 100-200 te spelen. Omdat het ten aanzien van wat ik online speel, vind ik het heel moeilijk om mezelf te focussen. Om de hele tijd ook de juiste beslissing te nemen als het betekent dat je je hand weg moet leggen. En hoe hoger het is, hoe minder moeite ik daarmee heb. Dus je wil eigenlijk gewoon niet folden, dat zeg je? Daar komt het eigenlijk op neer. En dat heeft ook wel denk ik meer dan de helft van mijn verlies opgeleverd. Dat ik toch te veel denk van, nou ja, ik ga wat proberen, een beetje out of the box, maar uiteindelijk speel je 9-handed en mensen hebben over het algemeen gewoon best wel heel sterke handen als ze een pot gaan binnenkomen. Dus dat moet ik mezelf toch aanleren, dat als ik niet mijn steek zou spelen die ik het liefst zou spelen, toch rustig blijf en geduldig en folden, etcetera. Dus. Dankjewel, succes in de cash games en volgend jaar in de high roller, alvast. Ja, okay, staat hierbij. Ik beloof hem bij deze, ja, top. Dankjewel. Alright. Ook deze dag van de Masterclass van Poker 2015 zit er dan alweer op. We hebben een winnaar gekroond, je zag het interview met Farid Chatti. We hebben het PLO event, morgen dag 2, morgen de finale. En natuurlijk, waar al onze aandacht naar uitgaat, het main event. Helaas, Ruben Visser en Pieter de Korver, die wij beide spraken, hebben het niet gehaald. Maar de volgende 9 spelers zien we morgen wel terug aan de finale tafel. Clyde Chau Fu, Donald Ray, Killian Kramer, Joep van den Bijgaard, Jussi Nevalina, Kees van Brugge,
Johnny Hansen, Georgios Zizimopoulos, Markarios Aframidis. Morgen dus de finale tafel en uiteraard ook morgen weer op pokernieuws.nl een MCOP journaal.